een auto. Rijder, navigator, je hebt wat onderdeeltjes in je auto nodig. Je hebt een pak nodig, je hebt een helm nodig. Vier banden onder je auto, dat is in principe voldoende om mee te kunnen doen. Je moet een beetje terug naar de basis. Dat betekent simpel, eenvoudig, competitie in de rallysport voor een leuk bedrag. En wij bouwen hier een auto voor 5000 euro. Als je normaal gesproken mee wilt doen in de rallysport, is echt gewoon hartstikke duur. En met zo'n auto, ja, er zijn er zoveel van, wordt het gewoon weer betaalbaar. En dat is echt hartstikke leuk. En op de rallypanen kun je dan tegen elkaar rijden en kun je het uitvechten wie het eigenlijk het snelste is met zo'n standaard auto. Je koopt gewoon zo'n auto op Marktplaats en je kijkt gewoon rond. En volgens mij heb ik ergens rond de 300 euro betaald. En uiteindelijk hebben we hem helemaal uit elkaar gehaald. Hij was zwart, dus, en nu is hij wit. En het motortje eruit gehaald, alles nieuw. Maar dat hoeft normaal gesproken niet, want ja, ik ben ook geen automonteur. En ik heb er mensen voor, daar helpt mij iemand. En daar ben ik hartstikke blij mee. En dan is zo'n project is gewoon te doen. Deze is zo goed als af, op een paar kleine dingetjes na nog voor de keuring van de rally. Heb je er veel aan moeten doen? Ja, eigenlijk wel. Er zit wel meer werk in als je denkt. Ja. Dus dan, maar als je een beetje handig bent, dan kun je zoveel zelf. Ja. Dat hebben wij dus ook gedaan. Nou, er moet een kooi in, zoals je ziet. Hè? Daar hebben wij iemand voor. Dan betaal je 500 euro voor de kooi. Zit er gewoon kant en klaar een goedgekeurde kooi in. Dan moeten er natuurlijk stoelen in. Nou, die zitten hier nog niet in. Een brandblusinstallatie moet erin. En er moeten andere schokdempers onder. En eigenlijk kun je dan wel rijden. In 2003 hebben we ook al zoiets gedaan. Dat was de Peugeot 205 Cup. Heel leuk, 10 jaar gedraaid. Maar na 10 jaar waren de auto's eigenlijk op. Een goede 205 was niet meer te vinden. Een paar jaar nagedacht van, goh, kunnen we dat vervolg geven? Kwam niet echt van de grond. En toen zagen we het aantal deelnemers teruglopen. En hebben we gezegd, joh, we moeten wat gaan doen. Laten wij iets doen waarvan wij denken dat we het goed kunnen. Dat is iets simpels opzetten. En dat lijkt op dit moment heel goed te gaan. We gaan er nu meedoen in Emmeloord, 18 maart. En die mensen zijn super enthousiast. Die willen graag een item ook wijden aan een krantje. Dus ook daar, dat daar ook meer publiciteit komt. Dus ja, iedereen, ook de KNAF, is, ja, ze juichen het allemaal toe. Emmeloord, 18 maart. Ik weet nog precies nog 5 weken nu. En dan kan me er zo verschrikkelijk op verheugen. Dus ja, en dan doen we er gelijk twee short rallies. Rallysport, daar zit alles in. En als het heel makkelijk zou zijn, dan zou iedereen dat doen. Maar je moet heel goed voorbereiden. Je moet plezier in hebben. Je moet het niet erg vinden om 's avonds laat aan de sleutel te gaan met die auto, terwijl anderen wat anders aan het doen zijn. Als jij wil rallyrijden, ga je rallyrijden. En ja, dat kan ik niet zo goed uitleggen, maar het is hartstikke mooi.